We zijn hier bij Ter Wolde. We zijn dealer van Renault, Dacia, in twee andere vestigingen ook nog Mitsubishi, Nissan. Nou, ik heb ook geregeld wat bij de firma Carcollect. Ik ken de Carcollect uit het verleden. En ik ben in 2023 begonnen bij Ter Wolde. De eerste Ter Wolde Emmeloord, een wat compactere vestiging. En ik wilde gewoon wat meer inkoop genereren. En toen ben ik kende Carcollect al. We hadden al een Carcollect account waar niet veel mee gedaan werd. Nou, toen ben ik dat op gaan pakken en inmiddels over de 200 auto's bijgekocht in 1,5 jaar tijd. Ja, het mooie van Carcollect vind ik dat je gewoon ook rechtstreeks met de verkopende partij contact hebt. Hè? Dus ze bellen je ook op van wil zo even meekijken. En de hele routing van het proces kun je ook gewoon bijhouden. Je weet waar de auto is, je weet wanneer die betaald moet worden, je weet wanneer die gevrijwaard moet worden. Dus je hebt veel meer inzicht in hetgeen wat je koopt. En daarbij, als er een keer iets is waar je denkt van ik kom er niet helemaal uit met de verkopende partij, doe ik support nog van Carcollect. Die reageren ook gewoon supersnel. Ja, we merken wel met het gebruik van Carcollect dat we meer aanbod hebben. Het aanbod is gewoon landelijk. Dus ja, wij kopen nu inmiddels de auto's in door heel Nederland. Van Groningen tot Zeeland tot nog steeds Limburg. Wij gebruiken met 3 personen Carcollect. Echter wel op 1 account, puur om het overzicht te houden. Nou, wij zitten eigenlijk dagelijks te bladeren door Carcollect en te kijken wat er gebeurt in het land. Auto's die we interessant vinden, die vinken wij aan als een favoriet. En als de tijd het toelaat, een paar keer per week, dan proberen we toch een momentjes te vinden om door onze favorieten heen te lopen en te kijken wat we nodig hebben. Wat ook ontzettend prettig is op het moment dat je veel biedingen doet bij Carcollect, dat je ook terugkoppeling krijgt via de e-mail. Kun je zien of jouw bieding de juiste bieding was, of je er helemaal naast zit waarschijnlijk en wat een auto in zijn waarde doet. Dit gebruiken we ook wel veel omdat wij ook veelal op dezelfde en vergelijkbare auto's bieden. Wij kopen via Carcollect bij gesloten veilingen, bij leasemaatschappijen. Het voordeel daarvan is dat je weet van deze auto's worden gegund, zijn echt goed geïnspecteerd en de kans van gunning is dus hoger. Als we een voertuig kopen bij Carcollect, dan krijg je de melder van dit voertuig is bestemd. En als die binnen is, dan krijg je de factuur en dan betaal je hem, vrijwaai je hem en dan kun je hem ophalen of wordt hij op transport gezet, net wat besloten is door de verkoper. En dat loopt prima. Dus het gaat meestal vrij vlot. Ook als je met verplicht transport hebt, dan wordt hij gewoon binnen een week bezorgd. Nou, dat is wel volgens de verwachting. Wat we prettig vinden bij Carcollect is dat ze de biedcodes hebben. Als je die aanvinkt, dan kun je zien of je bij de top 3 hoort of dat je 4, 5, 6 bent of hoger. En je krijgt een terugkoppeling van hoe ver zit je ernaast. Dat houdt ons wel scherp om te zien van wat gebeurt er in de markt. Maar ook van hebben we deze auto goed getaxeerd of zaten wij er heel erg naast. Dus dat helpt ons wel in het bieden. Nou, ik zou Carcollect niet aanraden, want dat betekent meer concurrentie. Omdat het zo makkelijk gaat. Dus blijf weg, dan hebben wij meer handel. Eigenlijk is dat de boodschap.